Het is een dreig putje voor de organisatie van het evenement om de baan goed kleer te krijgen. Net sinds in het Minnewaar had Tjeerd Haarsma net met de hand in het hier zitten deze weken. Want we hebben hier een prachtige mooie bodem. Nou, die kan heel soort water hebben. Nou, van de week stond er eerst nog wat water op. Maar we moeten joen nog weer sproeien. Omdat de bodem die het vocht nodig. Nou, het zomer. En de springring en de bijterrein, ja, die leeft er perfect bij. Die heeft er helemaal geen last van. Haarsma rekent tot de mooie waarsverwachting voor dit weekend dan ik op meer bezoekers als oorjaren bij het concours. Wij hebben normaal gesproken altijd om bij de 2400 toeschouwers. En ja, ik denk dat het wel naar een dikke 3000 tag gaat, ja. De man die de opbouw van het parcours en de hindernissen bedenkt is Wietse van der Velde. De parcoursbouwer moet nog even goed zien hoe de route erin lezen zal. Houdt in dat wij het parcours ontwerpen helemaal. Hetzelfde idee wanneer je een architect bent ergens voor een woonhuis of een ander kantoorgebouw. Ontwerpen wij dan via tekeningen het parcours wat op die dag wordt verreden. Nou, het is wel heel moeilijk. Je moet altijd goed opletten wat je doet en je moet rekening houden met de weersomstandigheden, etc. Voordat er morgen 4 kampioenschappen verrieden worden kennen, moet er nog een soort gebeuren, zocht ik Hessel van der Zee. Hij is al meer dan 20 jaar belutsen bij het concours Piek in Ries. Dat is geweldig natuurlijk. Dit gebeuren, dat is vroeger ooit eens een keer begonnen met de rijvereniging Westland en Koudem. Want Koudem is al vroeger begonnen in de min of in 46 na de oorlog. Hou je er nog doen? De 20e editie? Ja, ik ben er helemaal klaar voor.